Het is weer de tijd voor olieballen, dus wij zijn weer op paard en Joet ben we in Ier onderwijs naar Bonnie Kuiling. Zij bakt al 20 jaar samen met haar dochter Akkeleen olieballen. Maar ja, dit jaar gaat het helaas net lukken, want ze zitten allebei in een lappenmand. Dus ik heb voor hen een mooie verrassing. Een heel mooi pakket van echte bakker Eddie de Jong uit Dokkum en de Westerheen. Dus we zullen er even heen rennen en hopelijk kunnen we hen verrassen. Goedemorgen. Ben je al Bonnie Kuiling? Ja, dat klopt. Dat klopt helemaal. Dat klopt helemaal, ja. Ik heb een mooie verrassing. Oh ja, en van waar komt dat? Nou, van waar zou dat komen kan? Heb je enig idee? Is dit van Radio Friesland of zo? RTV NOF, ja. Ja, dat zie ik op een microfoon staan, ja. Nou, mooi. Een mooi olieballenpakket. Want we hier niet, je bakt altijd zelf olieballen, maar je dochter? Ja, dat klopt. Maar ik ben al wat heel, dus ik weet net hoe het nou komt. Ja, want wat is er aan de hand? Nou, ik ga mijn score in de pees van de arm. En dan ben ik aan het opereren aan. En dan mag ik iedere keer naar de fysio. Dat ik hem net helemaal omheen krijgen. Het is al wat malheur. Maar dat komt minder, ja. Bij mindere dingen op alweer. Dat is weer. Maar het is wel vervelend. En Akkeleen hier zelf ook wat leuk, toch? Ja, die heeft wat last van de arm. Misschien een tennisarm of zo wat hen. Maar die zit altijd achter de computer. Dus. Waar weet? Ik weet het net. Maar ze hadden er net met hen west. Dat weet ik niet. Precies wat er los is. Nee, nou, ze hier is wel een mailtje stuurt. En ze zei van, ik ben bang dat het dit hier niet wordt met olieballen bakken. Dus we zouden wel graag een olieballenpakket in ontvangst willen nemen. Dus, nou ben we hier. Oh, ja, nou, dat ligt erop. Ik zou zeggen, alsjeblieft. Nou, dank u wel. Dat had ik net verwachten. Je mag er echt wel in komen. Nou, wie moet aan weer even terug, maar ja, Geweldig. Dat ligt erop. dat dacht ik. Te danken dus aan Akkeleen. Het komt hopelijk net op de televisie, wel? Dat komt wel even op televisie, ja. Kijk nou, ik ben er helemaal net op klaar. Hoort ik net. Nee, dat is een verrassing, hè? Ja, nou geweldig. Het ligt erop. Ja, dus Ja. nou, dan kan je die lekker opeten met je dan. Nou, dat zit u zo aan. Bij mij graag al volleybal. Dus Ja, hè? Die gaan er wel in? ja, ik op 5 of jou 5 pak erheen. Dus dan weet je het wel. Oh, ja. Nou, misschien zit er voor Akkeleen ook nog een paar bij, want die had je opjoen natuurlijk. Ja, wees nou geweldig. Verrassend dichtbij. RTV